Doja. Het mijn naam in die game geslaat Doja. Van die dam al mijn broers is Jonas. Het gaat size met die club als die Forza. Als ik slaat op die plank is mijn broers samen. Brit is mijn vlag bij jou volle maan. Kapadien nummer 1 is mijn volle naam. Ik zal alles dalen van mijn Zuluan. Ik kan alles dalen voor jou Zuluan. Ik zal alles dalen, ik verslaaf je langer. Dus wacht tot een groot woord, zal het geluid sloten met een fucking panga. Dan ga ik gewoon beast mode op die night. Ze moet kijken wat is Isabella. 27 years, 27 years. Hij me Zuzu van Mandela. Wat ze met Zuzu van Mandela. Het zei ze met volle honden. Slaat eerst op mijn boeza. Dan strijd ze mee met een volle nummer. Een gazi heeft die nog stem bij mij niet. Vrouw mensen is poison. Vraag voor bij jouw broers. Wie speciaal als en die pointen. Als klomp weken kon staak zijn. Hij zoekt als hij zo stof zou willen. Jouw blackboard was je toilet. Hij zoekt als hij zo kak zou willen. Als ik nou moet oplink met die gas, ik kan dus jouw kop vatten. En als ik om meer zijn vrienden kan, met dat stickers weer voor jou sop nat. Sabella hier van gebouw weer. Ik voel zij zie op site. Die guys die over om